wat eten erin. Dit is een reddingssloep, een gesloten reddingssloep. Die is geschikt voor 48 personen. Die komt van een coaster uit Denemarken. Hoe komt dat ding in eerste mar? Ja, ik had het gevonden via internet. En ik had contact met die man uit Denemarken. En toen had ik weer komen letten. Ik heb hem gekocht voor de handel. En het is de bedoeling dat de kapper aan aangaat. En deze boord had een heel mooi zeeg van het boeg. Die gaat er mooi omheug. En van achter gaat het ook weer omheug. En dan werd de kapper afzagen en die sloeg me hoofdzakelijk naar Amsterdam. Dan was de Koninginnendag en de Gay Parade en dan was de Sail Amsterdam dit hier. En dan ging een grote jongelui, die ging mij een 50 man op zijn boord. En dat is geschikt voor. Ja, die wordt van het doekboord. Dat toen was. Ja, wordt er wel vergelijken met een doekboord? Je wordt wel vergelijken. Ja, de eerste waar dan zei je, ja, er komt wat meestal. Wat is dat, Roel Willem? Is dat een doekboord? Ja, nou, ik ook zo makkelijk. We all live in a yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine. We all live in a yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine. Het zijn heel grote coasters en dan hingen ze in de touwen, om zo maar te zeggen. En dan is als er paniek aan boord is, als je maar eruit, dan springen ze in dit ding. Lopen zo'n touw, valt naar beneden daar. En dan gaat het, dan kunnen we varen. 40 man die met een maand overleven kennen. Dan gaan ze hier al lijkt boordevol voedselpakketten. Dat is Seven Ocean. Ja, dat ben zo maar een licht brokje daarvan. Dat is vaak in verpakt, maar het is maar een hoekje van centimeter in centimeter die ze daar op in de hoeven. Hier lees al je tackers in. De hele zone lijkt gewoon vol met voedselpakketten. Oh ja, vuurpilten had je hierbij. Ja, dan ben ik denk, nou ja, die beginnen wel een paar minuten branden bovenin op een paar 100 meter hoogte. Nou, dit met wel litere vuurpilten. Ja, wetter. Dat spul is net hoe datum? Het spul, nee, bijna krijg. Je bent al snel trouwens, maar bijna krijg. Of gaan ze voor de handel, haal je er in? Ja, dat wou ik net eens zeggen. Het is, ik kan ook zeggen dat ik in een hoor, maar ik kan horen wie ik voor dat is, ik ga net lang boord, zei het wel. Nee. Als ik een goed bord doe, dan is dat van mij. Ja, je hebt kaart. Dan krijg ik geluk. Mooi raarzoen, maar ik net meer staan. Nee, had die man dat willen. Dan zo ze daar zo'n gay parade, ik denk dat ze dan heel raar bij zien. Doe maar. En naar de volk leren hoor. Dat, zo werkt dat. Deze tier dan hak ik deze boorden. Want dit is toch de tier om mij hier handel mee te doen. Ja. Hoe je dat handelsbloed erin kan? Ja, dat komt van huisheid. Dat is, die had al in de hinder zitten. Mijn broer had het van huisheid genomen en daar ben ik hem opgegroeid. Dat is makkelijk nog. Dat is van jongens en mannen weer nou ja, werd er gekocht en werd verkocht en dat wist ik al wat beter. En het is prachtig mooi. Dan leef ik, zo mag ik zien. Als er geen handel is, dan is er niks van. Nee, wat actie werden.